Anatomie van de liefde. Wat kan dat zijn? De anatomie van de liefde, die geeft zich niet prijs. Eeuwen werk is er nodig om het te kunnen vatten in zijn onderdelen. En wie niet mint, kan het niet weten. Er is een spektakel bezig, buitenbeeld, van zich vermengende verlangens, in blootgelegde intimiteiten. Een vreemde rilling en trilling. Nu wat minder gewichtig. Gewoon wil ik me doen, me zijn. Gewoon wil ik me doen, me zijn. De liefde denkt voor mij. Zo dwarrelt door mij heen. Ik zie me dansen in het maanlicht van een hete zomernacht. Chagall schildert me na. Een spiegel staat voor schut. We hebben nog alles te goed. Zoiets simpel als liefhebben verruimt de tijd die ons omsluit. Gewoon zullen we kijken naar elkaar. Woorden aanvullen met beelden en ons uit de doeken doen.